Hier in het eeuwenoude Huiverwoud bevindt u zich tussen de slapende ruïnes van de abdij van Capelle van Kaatsheuvel. Lang, heel lang geleden, op vrijdag de 13e van het jaar 1876, verdween hier tijdens een internationaal muziekconcours het volledige orkest van de eigenzinnige dirigent Joseph Charlatan. Na een magistrale uitvoering van het muziekstuk Danse Macabre werden de muzici op meedogenloze wijze verzwolgen door het onnoembare, het kwaad, dat ook heden ten dagen nog immer rondwaart in deze contraien en zich manifesteert als een monsterlijk katachtig wezen. Voor eeuwig vervloekt en verdoemd spelen de dirigent en zijn orkest tot in lengte der dagen de Danse Macabre in de kapel van de abdij. Wees op uw hoede, sterveling, en vermijd bovenal ieder contact met een ogenschijnlijk aimabel zwart katje. Het onnoembare is overal en niets is hier wat het lijkt. Zal ik dan nog even stil gaan staan en een foto maken van de prullenbak? En die dingen van de prullenbak mensen die ja. Ja, dat is gewoon leeg.
Waarom heeft dit ding geen kop over? Ik zie geen hol. Hallo, ik heb wel een koplamp met een heel lang poos. Doe dat niet. Ik zie niks. Ik heb een flesje hierachter, dus ik kijk. En een rietje was maar. Deze is wel lang, maar deze is wel. Ja. En zo niet. Oh, hier moet je wel nog een tweede deur doen. Eerste keer. Eerste keer. Ja? Best speciaal dit gefilmd. Kijk die katje. Oh, zeeskatten.
zo snel.